De zwembroek strak gespannen. Het hart klopt in de keel. Check. Dit is de tweede halve finale van De Grote Sprong. Uit te stijgen. Halleluja, Ian Thomas! Zijn spectaculaire duik van de 10 meter. I thought it was a fantastische sprong. Ik vind Anna ook fantastisch. Ik heb heel veel leuke reacties gekregen. Er waren allemaal mensen die zo zeiden van hey, goed gesprongen Ian. Knap gedaan. Hallo. Je voelt wel dat er een hype heerst in Vlaanderen. Ik vind het wel leuk als we zo'n tekeningen komen vragen. Wordt het altijd komen vragen, is van mij zien. Maar dan is het tijd voor het echte werk. Coach Steve toont zijn sprong voor de halve finale. Wat? Ah, wat? Ik heb schrik. Nu heb ik echt wel schrik. Het heeft niets te maken met dat wachten. Het heeft te maken met dat je schrik hebt dat een kop tegen de rand gaat vliegen. Ah, als... Ah, fuck. 1, 2, 3, go. Wat een aardig op mijn borst gevallen. Maar ondanks zijn angsten zet hij door. Ook Ian's mama is fan van het eerste uur en wil eens proeven van de grote sprong. Maar dan hang je zo even in de lucht en dan is er zoiets van... Oh! Ik en mijn papa hebben wel een goede band samen. Dat is echt wel een dikke vriend van mij. Die steunt me altijd dik en dun en... Goh ja, dat is mijn maat. Maar met papa als toeschouwer is de druk nog hoger. 1, 2, 3, go! Go, just go! I'm fucking scared, go! Go! Just go! Go! Okay. Go! Go! You just did it like 4 times in a row. Great. What's wrong with you? Komt jezelf zeker en vast wel tegen. Hoe hoger dat je gaat, hoe vaker dat je zo momenten hebt dat je zo in je kop begint na te denken. Dan krijg je het zo moeilijk. Go! You're not coming off until you go, eh? I'm not accepting that at all. It's unacceptable. I was pissed. I was just angry. I mean, it's necessary to be a little bit hard on him because, I mean, you know, this is a kid that's young. And, you know, he gets what he wants sometimes, so this time you can't get what you want. It's like this, you're here to train and you listen to the coach. Ik denk dat onze Ian Thomas enorm veel vrouwen in zijn leven heeft. Allemaal vrouwelijke fans, een fantastische mama. Een man die zegt van, come on, gast, geen zever. Ik denk dat je dat soms nodig hebt om daadkrachtig te worden. Soms moet je zeggen, spring. Get down, you're finished. Zo heb je het niet. I know, I'm
inderdaad, Steve is getting mad. Op deze moment heb ik mijn sporen nog alleen maar eigenlijk gedaan op de 7,5. Dus ik hoop echt wel dat het tijd zal lukken om van de 10 te doen. Toch nog best wel goed. Wie zijn kind lief heeft, spaart de goede niet. Coach Steve gelooft in zijn boulard in Thomas. 5 meter. 7,5 meter. 10 meter. 10 meter geworden. Welk stuk hebben we dan nog gemist in het filmpje? Het moment dat je de angst overwint. Ja, want die Steve, dat is wel een beetje een doorbijter. Hè? Heb je echt zo iemand nodig die je echt bijna verplicht om die 10 meter te pakken? Het is heel goed dat Steve even boos is geworden, want anders had ik naar beneden gekomen via het trapje. En dan had ik een angst gepakt en had ik hier sowieso vandaag niet gestaan. Dus supergoed. Dank u, Steve. Ja, dank u, Steve. En dank u, papa. Want samen met jouw papa duiken, dat moet ook wel heel cool zijn. En ik vraag me af, Evie, of de papa er al van bekomen is. Wel, hij ziet er onbehavend uit. Ben je al bekomen met de sprong? Ik geniet enorm van mijn zoon, zijn groeiproces. Van, ja. Ja, letterlijk ook, hè, want hij staat weer op die 10 meter. Wil je hem nog iets toezeggen? Ik wil hem gewoon zeggen, van, ik heb enorm veel respect. Ik vind dat een ongelooflijke grave jas. En ik heb voor straks in Rotto een onwaarschijnlijk lekker koekje. Dat zal helpen, dat zal helpen. Ja, uw pa heeft u een koekje beloofd, hè? Kom dat koekje ze niet halen. Heel goed. En er is toch geen druk nu aan je beneden zit, hè? Een beetje. Ja, maar er is nog meer druk, want Niels staat op eenzame hoogte. 26,5 punten. Ja, die moet je dus wel ownen, hè? Maar hij verdient het ook wel, hè. Als je hebt gekeken naar een superzotte sprong die hij heeft gedaan. Niels, good job, hè, man. Ja, maar je gaat hem toch kloppen, hè, Ian? Come on, spirit. Ik ga proberen, ik ga mijn best doen. Ik heb het middel. Want ik heb begrepen dat je toch een heel lichte crash hebt op onze Anna Bader. Misschien moet je gewoon lekker springen voor dat ene jurylid dat beneden. Dat zal ik zeker doen. Veel succes, Ian. Naar de jury. Fred, zeg maar. Ja. Ian, je bent gestart in de voorronde van 10 meter. Ik ben blij dat je ook deze sprong vanaf 10 meter hebt gedaan en niet terug naar de 7,5 meter bent gegaan. De eerste sprong van jou was een valsalto. Nu hebben we er echt een sprong van gemaakt. En ik moet zeggen, wat een afzet. Echt waar, een heel mooi afzet.
Hele mooie hurkhouding, een hele mooie salto. Enkel de landing ging het wat mis, maar voor de rest een heel mooie uitgevoerde sprong. Oké. Frans, ik zie die pret-oogjes aan. Hey, ik vind het inderdaad, ik ben onder de indruk wel. 10 meter is natuurlijk heel hoog. Naar voren springen, dat is wel makkelijk, maar met je hoofd terug naar die toren, ja, dat is echt bloedje eng. Fred heeft het heel goed gezien. De uitvoering was misschien niet helemaal perfect, dus de houding was wel goed, maar de landing sloeg iets over. Maar als je de opzet had gezien, we kunnen natuurlijk nu vergelijken, ook met de sprong die we al gezien eerder in deze show, hoe die aanspringt, heel erg hoog, zwaait je armen helemaal door naar het plafond. Ja, dat zijn gewoon weer echte schoonspringdetails. Ik dacht, die vliegt gewoon uit het zwembad. Nee, precies. Wauw, complimenten. En dan natuurlijk de bevallige Anna. Well, Ian, I think the musical talent, you might have it from your father. But the talent for diving probably comes from somewhere else. But I think you do have a lot of talent. You have a solid performance. Though, unfortunately, in the end, you were a little bit long because you didn't take out your arms to control the dive. But still, ik ben onder de indruk. Mooi. Ik ben ook onder de indruk van in Nederlands. Ja, dat doet ze goed, heel goed. Maar ze krijgt geen punten voor haar Nederlands. Jij wel voor je sprong. Laten we eens kijken. De punten, Frans. Ik geef 8. Oeh, oké. Okay. Anna? A bit over-rotated. That's why it's just a 7.5 for me. Okay. Ja, Fred? Ja, ik blijf toch ook bij een 8 voor deze sprong. Oké. Tevreden. 23,5 op school is dat heel goed. Gaan we eens kijken wat het doet hier. Dan zien we dat jij... hop, naar de tweede plaats gaat. Tot nu toe, zilver. En de fans weer uit hun dak. Ja, de jury strooien met punten, maar u thuis, u beslist ook. Viert uw mond ook open bij het zien van deze sprong van Ian. SMS dan gewoon zijn naam. Ian naar 6677 of stem op Ian online via vdm.be of de VDM-app. PS, hij is opnieuw vrijgezel. Ian Thomas houdt het naast de grote sprong met zijn gloednieuwe single Rain nat deze dagen. Het moet zijn dat hij hier graag vertoeft, want zijn contrasalto gehurkt vanaf de 10 meter oogde indrukwekkend. De jury kraaide van genot, stem Ian Thomas naar de finale. SMS Ian naar 6677. Ja, babbelen met onze vrienden. Ian Thomas, voor jou is er bij de grote sprong heel veel veranderd, hè? Ja, dat klopt. Echt. Want jij hebt nu ineens heel veel goede reacties en heel veel respect van mensen gekregen. Ja, ik merkte dat ook op straat. Ik liep rond en er kwamen allemaal mensen naar mij van hey, goed bezig en zo, blijven gaan. En dat is natuurlijk wel leuk. Ja, het is ooit anders geweest, hè, Jan Thomas? Oh ja, klopt, hè. Een beetje mindere tijdjes. Ja, maar die pesters die heb je nu eigenlijk wel eens lik op stuk gegeven. Zo zou je het kunnen zeggen. Ja. Jij bent een echte vent, man. Ian Thomas dan, die deed een contra salto gehurkt van 10 meter. De jury vond het fantastisch, gaf hem ook mooie punten, 23,5. Maar is dat genoeg? Wat deed u thuis? Wat deden zijn fans? Gaat hij door naar de finale? Splash off, naar huis. Hij gaat ook door naar de finale. Ian Thomas in de finale. Een dikke knuffel voor Sonja Kempe. Erik Verheijen. De twee finalisten zijn bekend. Dat wil zeggen dat we nog twee splashoffers hebben. En nog twee mensen die nu al afvallen.